Wanneer Cornelis Cuperus, die in de tweede helft van de vorige eeuw boer en vee-exporteur was op deze boerderij bij Marsum, in 1885 geen uiterste poging had gedaan om het Friese melkschaap van de ondergang te redden, zou er in 1983 waarschijnlijk weinig reden zijn geweest om het Friese schaap in het zonnetje te zetten. Cuperus slaagde erin bij enkele mensen in de Friese wouden een koppeltje van 8 Friese melkschapen van het oorspronkelijke type te bemachtigen. Maar voor een ram moest hij zelfs naar Drenthe. Kruisingen met Engelse rassen hadden het originele Friese schaap naar de achtergrond gedreven. Maar Cuperus fokte uit zijn aankopen een koppel zuivere dieren en hield hun afstamming bij in een eigen stamboek. Toch duurde het tot 1908 voor dokter Van Welderen, baron Rengers, de actie ondernam die leidde tot de oprichting van een werkelijk stamboek voor het Friese melkschaap. 11 veehouders besloten op 17 september van dat jaar naar Leeuwarden te komen met een aantal van hun schapen om aan de hand van dat materiaal te bekijken of er nog mogelijkheden waren. Die waren er, zo concludeerde men na de bezichtiging van de schapen, toen men in het Oranje Hotel bijeenkwam. En snel werd men het erover eens dat de oprichting van een stamboek de beste manier was om de fokkerij nieuw leven in te blazen. Als de vogels streken sjouwen naar je dak of hallebeer, als de wilden haar rondjoegen en de klonken iedere keer. Dan is de mighty in het loon. Dan was het zomer, alles is zo. De mooie mighty Global. Wie zou beter geschikt zijn als inspecteur dan Cornelis Cuperus, die juist naar Leeuwarden was gaan rentenieren. Men zocht immers iemand die verstand van zaken had, over voldoende vrije tijd beschikte en bovendien niet veel hoefde te verdienen. Het Fries melkschapenstamboek ging van start en baron Rengers werd gekozen als voorzitter. Hij zou precies 40 jaar lang de hamer hanteren en hij zou dat doen in zijn eigen stijl. Er stond een periode van bloei voor de deur, want al na enkele jaren waren meer dan 150 schapenhouders lid en de contributie kon zelfs afgeschaft worden. Maar na de goede kwamen de slechte tijden. Het stamboek raakte duidelijk in de versukkeling en jarenlang
hield men zelfs geen ledenvergadering. De Tweede Wereldoorlog gaf een opleving van de activiteiten te zien, maar in de 50er jaren bleven er slechts een 20-tal leden over. En van hen liet nog maar de helft lammeren inschrijven. Maar het waren doorzetters en liefhebbers die, evenals Cuperus dat bijna een eeuw eerder deed, het Friese melkschaap bewaarden in kwade tijden. Bij de viering van het 75-jarig bestaan van het Fries Melkschapenstamboek in 1983 bedraagt het aantal leden weer meer dan 100. Mensen die een klein koppeltje houden omdat ze de schapen zo mooi en zo zeldzaam vinden, maar ook eigenaars van commercieel opgezette ondernemingen waar het Friese schaap haar economische waarde voluit moet waarmaken. Sjeetje, sjeetje, op is friske groen. Volle bij holpen, sjeetje wij, het zit weer in het groen. Ja, sjeetje, sjeetje, het loopt wat weer in het ziet. Rom en vlees, sjeetje wij, wint van geen verdriet. Al hier in de maait, die ben wijn en spier, de frost is maar krekt uit de groen. In ploeien en eitjen vind wijs vertier, van blazier talet in de joen. Want zo als snijlippen ons bruut, dan struik wij u ziekelen uit. En wat ik verhoorde, het komt altijd weer, die mooie en nije natuur. En Griffith de sjedder, ik maait iets verder, de maait iets die roept om de boer. Ja, wat ik op ieder verdroot, de man mij zien ziekelen bloed. Sjeetje, sjeetje, op is friske groen. Volle bij holpen, sjeetje wij, het zit weer in het groen. Ja, sjeetje, sjeetje, het loopt wat weer iets ziet. Rom en vlees, sjeetje wij, bent van geen verdriet. Zelfs Friesland, Friesland bloeien, dan matte je de mannen steen, die mij iets ploeg en eide druwen, en dan mijn moed ontzettend gaan. En zag je de mooie meid on het Frieske volk voorbij, en zag om dan jonken liedsen, de simmer oer de borkerij. De tijd had geschoten, de tijd had geschoten, de jochtensjustere dagen, die het leven jou te dragen. Ja, in het verleden, de tijd had het beeld wat nou is Friesland biedt, in de simmerskoften, het ben zwieren weiden groede heer, zijn wiede blauwe luchten. Is de ongediend die komt, dan is u steeds te volgen. Jong en oud, die schepte mij op, het geeft van die te komen. Mijn harken en varken is zelfs in het spier, de zuiden en wijnen, die rokt je maar zien. In de ongediend, aan wij ons neer tot die. Wij zo werden vis. Jong en Griek kregen weer een band, dat kon je niet van.
Het stamboek kent zijn regels. De lammeren worden bij de geboorte van een voorlopig nummer voorzien en in het voorjaar krijgen ze het registratienummer in het linkeroor getatoeëerd. Tegelijk doen de inspecteurs de ronde om de jonge schapen te keuren en de goede exemplaren in het stamboek in te schrijven. In 1885 brachten 9 Friese schapen van Cornelis Cuperus 27 lammeren groot. Bijna 100 jaar later werd in het stamboekverband een gemiddelde van iets meer dan 2 berekend. De keurmeesters beoordelen elk schaap op de typische raskenmerken die al in 1916 zwart op wit werden gezet. Toen sprak men van een goed ontwikkeld, fijn gebouwd schaap waarbij het melktype in alle opzichten op de voorgrond treedt. In 1977 spreken de deskundigen van goed ontwikkelde, evenredig gebouwde dieren die niet grof en goed gerekt dienden te zijn en via een wigvormig profielbeeld het melktype moesten tonen. Ze brengt al hier, was ze dus een wat haast. Vanmorgen tot morgen en mijn kracht. Hoe die leeuw nu bestoppen met eerst meer hart. En al die verzetsels door een drukte bier. Van al die verhalen is dagsteert meer. Boven verkeerd en leven dat vloog is niet op uur. De waarde van de wol mag bij de schapenhouderij lang niet meer de hoofdzaak zijn. Eens per jaar komt elk schaap wel de scheerder op haar of zijn weg tegen. Routiniers in het vak klaren de klus in enkele minuten, maar voor de schapen is het na de jaarlijkse gedaanteverwisseling duidelijk even een kwestie van wennen.
De wol gaat een eigen leven leiden. En niet zelden treft men het na bewerkingen die haast aan primitieve en mystieke bezweringspraktijken doen denken, in geheel andere tinten aan. Zo hangen de tot garen gesponnen vachten te drogen en straks zal dit product van het Friese melkschaap dienen als grondstof voor veelkleurige kledingstukken. In de Zuidwesthoek vind je bosken, groene kruiden, boten op de maren en stranden om de Zuiderzee. Bij ons in de Zuidwesthoek werd de meest knoffelijk leefje en nog gelukkig binnen en een elke zwol tevreden. Want hier ben ik toch spenne in een vraatje mijn natuur en een bultrest. Ik wil hier mijn levensliefde, want voldocht meer nog altijd die gepest. Ik pak wel vaak de fiets en riet een eindje om. Dan sjoch ik dwarkes lezen en denk wat is het je rond. Sjoch ik de pleetse steen in het veld en het laan nog Oost-Zuid-Drieën. Dan denk ik o Zuidwesthoek, van die is de Marien. Bij ons in de Zuidwesthoek vind je bosken, groene kruiden, boten op de maren en stranden aan de Zuiderzee. Bij ons in de Zuidwesthoek werd een meest knoffelijk leefje en nog gelukkig binnen en een elke zwol tevreden. Want hier ben ik dus binnen in een broodje mijn natuur en een bultrest. Ik wil hier mijn levensliefde, want voldocht meer nog altijd die gebest. Er simmers is het hier mooi, je bootjes op de markt. En de scootjes varen op Twitter bij Langwar. De paden op de bosken in, gaan alle jaar in Ries. En ben we daar weer thuis, dan iets we skip het zees. Niet voor niets staat de melkproductie onveranderd hoog in het vaandel bij de fokkerij van het Friese melkschaap. Een productie van 500 tot 600 liter melk met hoge gehalten lijkt zonder meer haalbaar voor de melkschapen, al zijn er maar weinig exacte cijfers bekend. Het mag verwonderlijk heten dat bij schapen die zo duidelijk voor de melkproductie worden gehouden, niet meer controlegegevens bekend zijn. Maar praktische problemen hebben op dit punt nog altijd de weg versperd. In het buitenland is dat anders. In sommige Duitse fokgebieden treft men achter de rammen stevast de melkcijfers van de moeders en grootmoeders aan, zodat de selectie daar meer gericht kan plaatsvinden. Het is mee om die reden, maar vooral uit een oogpunt van bloedverversing, dat op geregelde tijden een beroep is gedaan op buitenlands fokmateriaal, met name uit gebieden met een bredere populatie. Ook in Friesland ziet men in dat het karakter van het Friese melkschaap vraagt om melkcontrole en wanneer de voortekenen niet bedriegen, zullen binnen afzienbare tijd de eerste initiatieven worden beloond.